Elastocoast is een mengsel van gedroogde stenen met een lijmomhulling die na een intensief mengproces aangebracht wordt op een dijkbekleding. Het voordeel van Elastocoast is dat het makkelijk aan te brengen is. Dat we het in een redelijk korte tijdbestek van een half jaar de versterking kunnen uitvoeren. En ook tegen lagere kosten. Een win-win situatie dus voor opdrachtjouwer Wetterskip Friesland. Op 3 plakken wordt de Waardse diek ompakt. Bij Wierum, Holvert en hier bij Zwartehaan. Joert is de diekverbetering officieel uiteenzet. Het is niet zozeer het opvangen, maar vooral het dempen op het moment dat de golven dus op de kust slaan. Door de holle ruimte wordt het gedempt, waardoor de kracht op de dijk minder wordt, minder sterk. Waardoor de dijk het makkelijker krijgt? Makkelijker krijgt en eigenlijk langer vol zou moeten houden, ja. Door de Elastocoast kan dat pad van de diek weer 50 jaar vooruit. De stentiës worden in een machine minkt met lijm. Dat mengsel wordt dan naar de diek gebracht en uitstwat. Gewoon wordt het naar een machine over de diek verdeeld. Maar Joert had de directeur van Rijkswettersteert en een bestuurslid van het Wetterskip de eer om het te dwaan. Uriel hier met de 13 kilometer Waardse diek al versjoen wezen van de nieuwe bescherming. Eigenlijk moet het voor 1 oktober dit jaar moet het klaar zijn. Een half jaar, dat is best snel voor 13 kilometer dijkversterking. Het moet ook voor 1 oktober klaar zijn, want wij werken in de stormseizoen niet aan onze dijken. Dus tussen 1 oktober en 1 april werken wij niet aan onze primaire keringen. Dus moet het ook klaar zijn. Dat is vooralsnog een realistische termijn. Hooguit zou het kunnen zijn dat het weer ons parten speelt. Maar we gaan ervan uit dat we in dit geval de zomer ingaan. Dat we alleen maar beter weer krijgen.